Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kiekers, het is weer zoiets. Aanpoten met Tom. Ja, dan ben ik natuurlijk op weg naar Diana van Limburg Plant. Annie heeft tegen mij gezegd, je moet zorgen dat het gezellig thuis is. Ja, dan moet ik een bloemje erbij halen. Ik ga eens even kijken wat er allemaal in de aanbieding zit. Hoi Diana. Hoi Tom. Passen al aan de Spaanse kerstboom. Italiaanse kerstboom. Ja, dit is een Italiaanse kerstboom. Of kerstboom, wel mee genoemd. Palmboom. Palmboom. Heb je het hier over de wies Helemaal afgemaakt? van Wieswerk Ja, ja. nu, ja. Palmboom. Italiaanse palm, komen uit Italië. Het zijn Wagnerianische. Het zijn eigenlijk een van de mooiste palmboom qua groei en qua uiterlijk. Zoals je ziet, we hebben die net pas vers gepot. We hebben nog een etiketje aan. Dus we zitten nu in november, dan zetten we die in potten. En dan kunnen die gewoon wortelen. En als dadelijk het voorjaar begint en de zon weer volop gaat schijnen en we ook echt weer die temperaturen gaan krijgen, dat ze in Italië bus. Kunnen we die verkopen. Oh, dan moest je die eigenlijk zomers boeten zitten, of hoe moet je dat zien? Die worden eigenlijk wel boeten. En gezien de temperaturen, want ook vandaag, het is echt, het waait wel haal, maar het is toch vrij warm, het is joh? behoorlijk warm, ja. Ja, want je zult eigenlijk, want ik had hier zeer wel op in de korte box, maar ik denk door de neer, want dan viel het te zeer Ja, op, daar had hè. ze zwembox met moeten nemen. Ja, eigenlijk wel. Nou, Maar ik wil Ja. het toeschat gezelliger gaan maken, want zo is het toch vreugdeus, toch? Huh? ja, Maar ja, dat kan. wat duist er normaal aan dan? Ja, ik zou zeggen, zet die al in de kerstboom op. Juist, dat zei Annie ook tegen mij. Ik zeg, Ja. ja, maar ik zeg, dat is toch veel te vroeg? Nee, zei Ja. dat. Ja. Dan maak ik het lekker gezellig toe. Eens gaan eens Ja. kijken of Diana er al is. Heb ze al We kerstboom? hebben al kerstboom. Ja? Kom eens kijken, ja, zeker. Ja. Oh, Geen Italiaanse. dus geen Italiaanse. Wat Nee. zit dit dan? Noormannen of zo? Ja, echt ze. Van de eigen kwikkerie. Dus, Oei. we hebben er een aantal uitgezocht zelf. En afgelopen weekend uitgedaan. Dus mensen nu hun huis toch al gaat aan willen kleien. En veel mensen zitten nu thuis. Is er al een mogelijkheid om bij ons kerstboom te kopen? En Ja. dat heel zich gemakkelijk doet de kerst. Dus waarom zult ze het laten? Ja, dat is ook zo. Ze kennen ze zelfs met kluit doen. Mensen kennen ze ook zelf uitkezen met kluit. En ja, dan kennen ze altijd daarna nog indien mogelijk nog boeten in de tuin. Ja, Diana, ik heb toch verschillende soorten in die kerstboom, hè? Dat klopt dan. Eigenlijk de meest verkochte is de Noordman nog. Abies Noordmaniana. Is ook eigenlijk de mooiste. We hebben zachte naalje. Krijg ze ook geen uitslag van een hein. Ja, en die hebben we er wel een aantal honderden van natuurlijk in de kwikkerie staan. Maar dat duurt toch lang eerst een boom eigenlijk een bepaalde grootte neer, of Ja, niet? zeker. Ook bij kerstboom. Het duurt natuurlijk een tijdje voordat ze een grote boom hebben. Ja, toch een aantal jaren van kweek wat het nodig heeft. En ze werden gesnoeid. Ja, en dan moeten ze weer een jaar groeien. En dan moeten ze de mooie vormen nog hebben. Ja, want die hebben allemaal heel mooie vormen. Ja. Werd Ja. het speciaal doorgedrukt, speciaal Nu voor? Noordmannen hebben op zichzelf al een hele mooie vorm. Natuurlijk werden ze door zo gesnoeid. Dat ze een beetje in vorm komen. Er gaat ingedund, ze gaat takken wat niet mooi zijn, werden weggeknipt. Ja, en dan vormen ze zich. Ja, Dus, want als je ja. hier bepaalde bomen Ja. ziet staan, dan zullen ze eigenlijk denken het zijn kunstbomen, maar dat is helemaal niet zo. Het ziet er allemaal, Ja. allemaal machtig, prachtig goed eigenlijk, hoor. Ja. Het mooie is nu ook, want ja, het is een echte boom. Dus als ze in een kamer op staan, dan ruiken ze ook echt de geur van die dennen. Dus het is niet alleen dat ze het qua gezelligheid aankletsen, maar qua geur en beleving. Ja, dat jullie toch zich gaat toes kunnen vullen hoe ze toes moeten zijn. Dus je kunt gewoon nu in de loop van deze dagen al voorbij komen. Namelijk, dan Ja. hebben ze altijd een verse We kerstboom hebben staan. altijd verse kerstboom staan. En ik zal Ja. eventueel met kluit mezelf kunnen uitzoeken. Ja, dat kent ook, zeker. Nou, wat wil ik dan nog meer? Annie, ik kom eraan met de bomen, hè, voor maken het gezellig toes. Ja, Diana, dan kunnen ze het op verschillende manieren gezellig maken. Nu, maar als je zo'n boom hebt, dat boeit tegen grot. Wat is dit hier eigenlijk? Want dat lijkt me gewoon mooi Ja. om daar binnen neer te zitten. Maar of is dat verboden? Ja, wat denkt ze dan? Hoe lijkt het op? Ja, ik zal het echt niet kunnen zeggen, want ik heb totaal geen groene vingers. Het zijn heideplantjes, hei. Ja. Hey. Ja, dat is hei. Dat is twee soorten hei. Dit is Caluna, dat is zomerhei. Bloeien nu nog, zoals je ziet. Och, daarvoor is het hier zo warm. Daarom is het, en daarom hebben we ook die Italiaanse palmboom. Ja, Hey. het is, ja.
is gezellig hier zeg. Ja. Even het palmboompje, Ja. lekker een Ja. ranja met Ja. een rietje. Strakjes Of een wijntje, en hè? een glühweintje. Ja, dat is schön. en de feestverlichting gaat straks aan. En als we nu doorbaan lopen, komen we van de winter Ja. terecht, hoor. Dit zijn dus de zomerrij en hier hebben Ja. ze de Erika, dat is de winterrij. Dat is de winter. Ja, en die zijn in verschillende Ja, dat kleuren. merk je ook. Hier is de Turkije. Hier is het gaat keulen, hè? Ja, ja, hier is dat het Turkije. toch- Ja, vind ik ook. Dus, en deze die gewoon nu dadelijk in de winterperiode bloeien. Dus ja, blijft groen, zomer en winter ook weer. Vaak, Ja, dat is een verschil natuurlijk. Het eerste zijn grunzig en daar zit de bloemken in. ja, hoor. er zit een bloemke nu in. En die bloemkes die zitten hier nu ook al in als ze zus. Dus, en die gewoon dadelijk goed komen toen en die zijn in roze of paars of wit Oh, of die rood. kregen ook nog een kleur. Die kregen ook nog een kleur, ja. Oh, dat ja. is wel leuk zeg. Ja. Oh, die kunnen gewoon eigenlijk, met alle gekken dat bestek ze, die kunnen gewoon in de tuin neerzetten. Je kan ze goed in de tuin zitten, ja. Soms zijn mensen die ook in potten, nou, over bepaalde plekken, hoe ze vaak wel eens ja, op bezoek gaan, werden die neergezet. Maar het is echt een plant voor in deze tijd van het jaar. Wie zit ik toe terrein als die in de boarding zal zitten? Normaal gesproken ongeveer om de 30 centimeter. Dus dan kun je Dus, gewoon een boarding van kan ze maken, zit die om de 30 Ja. en dan is dat goed. Ja, ja. En na de bleu kunnen ze terugknippen, ja, dan komen ze eerder jaar komen ze weer terug. En nu is het voor bij zomer en winter. Ja. Kijk, stel nu is het eerst er nu neer, moet je die dan in de zomer eruit halen, dan moet je die dan zitten of wie werkt Nee, dat? die kent ze fijn uit de stoon ton. Ja, Alleen zo ik deze wel, als die dadelijk uitgebleut zijn, zou ik die terugknippen. En dan gaan die weer nieuwe blaadjes maken. oh dan gaat het gewoon weer En dan door. gaat het er gewoon door. En bij de Oh. zomerrij is het hetzelfde eigenlijk. Die gewoon dadelijk in de zomerperiode. Dan bloei je Ja. die in de zomerperiode. Ja. Dus je kent ze ook Dus niks. eigenlijk is ze om en om zal zitten, dan ja. doe ik het Dan heel hebben ze veel. eigenlijk, ja, dan hebben ze de grootste tijd van het jaar hebben ze bleu erin. Heb je Dat bleu klopt. erin? Ja. Ja. Ja, Om en om, hè? Ja. Dat is de oplossing. mooi. Oh, kijk eens, daar komt er her. Ah, hier blijven doen. Maar niet weglopen. Ja, Diana, zijn er nog meer mogelijkheden? Want ik zie hier de hele grote palmboom. Oh nee, er zijn er twee, zie ik. Dat zijn er drie. Het zijn er Drie drie zelfs. ton. Ja. En die kunnen ze gewoon zo bij je in zitten, dan hebben ze eigenlijk een mooi ding. Ja, die kan ze inderdaad zo neerzetten. En gezien de temperaturen wat we weer hebben nu, ja, die kan ze heel makkelijk boete houden. En dan zoals nu, kan ik nog meer in de grond doen? Nu is, Bollen. bloembollen, doen we in de grond? Ja, bloembollen. Het is nu eigenlijk de ideale tijd voor bloembollen in de grond te gaan zetten. Ook dit zijn wel blijvers, wat ieder jaar terugkomen, vermeerderen zich. En nu is eigenlijk de perfecte tijd voor ze in de grond te zetten. Oh, Ja. die zit gewoon in de grond en elk jaar, zullen we zeggen, die komen er steeds, of die vermeerderen zichzelf. Ja, die vermeerderen zich vanzelf. Dus het Oh, is niet dat het zo. eenjarige bloembollen zijn. Dus ze komen terug. Ja. Hé, dat is heel Ja. interessant zeg. Ja. Oh, en het zijn winterbloemen of zomerbloemen, moest dat Ja, eigenlijk dat zijn zijn? echt de voorjaarsbollen. Oh, dus dus die die beginnen zijn ongeveer vanaf, ja, wat is het, april, mei. En dan zien ze dat ze nog... komen de bloempjes. Dan komen de bloempjes. Maar dan moet Annie nog veel te lang wachten, doe het voorjaar. Maar nu een paar bloempjes hebben in de Ja, hoofd. toen hebben we overal een oplossing voor. Ja? Ja, zeker. Als Annie een bloempje met wil snummelen, kan zie. We hebben ook winterviolen. Winterviooltjes? Ja, winterviooltjes. Ja. Ik dacht dat het zuiver waren voor de zomer. Nee, ook winterviolen. Ah, ook weer in zo. verschillende kleuren. Ja. Mm. En ook die, ja, die kan ze nu ook mooi boeten in een putje zetten of in de tuin planten. Ja, Mocht Dus, dat doen, ik ga niet door een plezier met en dan doe ik de bulkjes in de grond in het voorjaar. ja dat hebben ze. Ja. Nou, beste kijkers, ik wil het eigenlijk hierbij laten voor deze keer, want er is heel veel informatie op een zeer korte tijd. Dus vergeet niet de kerstboom alvast in de kamer te zetten, de bulkjes erin. En dan gaan we samen zingen, zal ik zeggen. Maar beloof me één ding, blijf gezond, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer met aanpoten beton. Beton bedoel Met ik. tonnen. Ja. Ja, met tonnen. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.